Ik ga samen met Joyce dit geheim nu onthullen. De 16 woningen aan het nieuwe Kruithof in Venray zijn al enige tijd bewoond. Maar afgelopen dinsdag werd het project officieel geopend door een bewoonster en wethouder Jan Jenniskens. Het woonproject van Wonen Limburg, dat ligt ingeklemd tussen de Kruidweg en de Gerbrandystraat, is op een bijzondere manier tot stand gekomen. Ik denk dat het 2017 was. Toen stuurde de gemeente een tender uit, dus een uitvraag om te kijken wie geïnteresseerd zou zijn om te bouwen. En de gemeente had ook al het idee van het moet een soort hofje worden waar mensen met elkaar samen. Dat zat ook heel goed in die tender. En wij hadden in die tijd het idee, we willen projecten gaan doen onder de kop Samen Wonen, waar we ook eigenlijk datzelfde idee hadden. Dus uiteindelijk heeft de gemeente ons die tender gegund en zijn we hiermee begonnen. En uiteindelijk is heel veel ook gewoon samen met de bewoners besproken hoe ze dingen specifiek wilden, hoe de tuin ingericht moest worden. En kijk, het goede daarvan is ook dat mensen daarmee eigenlijk al voordat ze hier kwamen wonen ook met elkaar echt in gesprek waren. Elkaar leerden kennen en elkaar smaken kenden, zeg maar. Ja, en dat helpt toch als je zo in een nieuwbouwproject begon te komen. Dus dat maakt het project wel heel bijzonder. Jullie wonen hier al een tijdje, maar hoe bevalt het? Het bevalt hier prima. We wonen hier nu ongeveer een half jaar allemaal. Zo langzaamaan zijn we hier naartoe gekomen dan. En het is hier fijn wonen, het is hier heel rustig wonen. Je bent dicht bij de natuur, er is dicht bij het dorp. Ja, alles prima eigenlijk wat dat betreft. Ja, en Wilbert, we staan hier in de tuin van het Kruidhofje. Dat hebben jullie ook mede met Wonen Limburg mogen bepalen, geloof ik, hoe dat eruit kwam te zien, hè? Ja, we mochten samen een ontwerp indienen van ideeën en Brouwer heeft dat verder uitgewerkt voor ons. Ja, en ook in huis mochten jullie dingen bepalen. Waar mocht je over meedenken zoal? Over de inrichting van de woonkamer, de keuken, de tegels van de badkamer. Dat soort dingen allemaal. Dus dat was erg prettig. En weet je wat ik zeg, het belangrijkste voor mij is echt wel, en ik denk ook voor de bewoners zelf, dat ze gewoon elkaar leren kennen. En we hebben vervolgens ook in dit traject konden mensen kruidpunten verdienen. En kruidpunten die kreeg je als je actief in die gesprekken meedeed, als je met ideeën bezig was. En degenen die de meeste kruidpunten hadden, kregen ook uiteindelijk de eerste keuze van welke woning dan voor hun was. Dus dat was ook nog wel eentje wat extra meegespeeld heeft. Ja, op die manier hebben jullie de bewoners gestimuleerd om juist mee te denken over hun eigen woonomgeving. Ja, eigen woonomgeving, ook over de buren na te denken. Ja, je kent elkaar dan toch al wat beter. Dus de woonomgeving, zo'n hofje, is toch anders dan dat je in een rijtje woont waar je soms elkaar 's ochtends tegenkomt of 's avonds tegenkomt. Hè. Maar in die hofje doe je ook al wat vaker dingen gemeenschappelijk. Het was jammer dat corona kwam, dat we elkaar niet meer persoonlijk konden treffen eigenlijk. Want die vergaderingen die waren best wel plezierig. En daardoor kwam de kennismaking ook eigenlijk goed tot stand. Ja, en toen kwam corona, dus toen ging het via Zoom. En dat was natuurlijk een beetje minder, maar dat hebben we nu achter ons gelaten, hopelijk. En dus nu is het fijn. En die jaren dat we eigenlijk hieraan gewerkt hebben, op een gegeven moment denk je natuurlijk wel, wat duurt dat toch lang? Maar het is denk ik wel goed geweest dat we hier zo op die manier naartoe zijn geleefd. Ja. En ook contact met de rest van de buren, gaat ook prettig? Heel goed, prettig contact met iedereen hier. Dat is, als je buiten bent, iedereen zwaait meteen, het is even kletsen. Nee, echt goed. Kruidhof is meer dan geslaagd? Helemaal perfect. Mooi project, veel positiviteit. Smaakt naar meer zou ik zeggen, toch of niet? Ja, ik denk het idee van zo'n hofjeswoningen waar je mensen ook zeker in nieuwbouw, waar je mensen al vroeg bij elkaar leert kennen en gezamenlijk gewoon ook, dat geeft meer levendigheid, dat geeft ook meer sociale, mensen spreken elkaar aan, we leren elkaar daarin kennen. Dus ik denk dat dat goed is en ik zou inderdaad graag wat meer van dit soort hofjes in het Venrayse willen neerzetten. Ja.